U bent op de televisie, mevrouw. Het is een televisieopname. U staat op de televisie. Oh ja, wat leuk zeg. Doeg! Ja, maar dat kan niet, dat kan niet. U kan toch niet zomaar binnenlopen in een televisieuitzending, mevrouw? Ja, maar ik had gevraagd, meneer Van Duyn. Ik heb gevraagd. Ik mocht even door. Mocht u even door? Ja, hij zei, val dan maar even tussen. Val dan maar even tussen? Het programma mocht ik er even tussen vallen. Je kunt er niet zo tussen het programma vallen. Wat kom u doen dan? Duurt niet lang. Ik ben namelijk Jonsje Jansma. Jonsje Jansma? Van het weekblad Sorry. Van de Sorry? Ja, en ik wilde graag even een interview met u hebben. Kan dat? Oh, u bent een journaliste. Ook dat nog. Een journaliste, misschien wel even leuk. Journaliste, je weet nooit wat wordt, niet waar. Journaliste. Zullen we dan even... Nou, zullen we eerst dat interview even doen? Als u dan daar gaat zitten, misschien wel leuk als u hier even gaat zitten. Een stukje in de krant is nooit weg, niet waar? Oh nee, meneer Van Duyn, een stukje is natuurlijk nooit weg, hè? Stukje is nooit weg. Maar, kijk, ik wilde geen gewoon interview. Ik wilde eens een heel ander interview eigenlijk, wilde ik. Het is een lekker stofje wel, hè, vind je niet? Een prima kwaliteitje, ja. Maar hoe bedoelt u dat, een heel ander interview? Nou, kijk, ik bedoel... U bedoelt misschien dat ik gewoon wat antwoorden geef... en dat u er zelf naderhand wat vragen bij verzint of zo? Nee. Oh, nee, ik weet niet. Nee, kijk, ik zoek iets, hè. Ik zoek iets achter de mens Van Duyn. Achter wie is die man? Waar denkt hij aan? Wat zijn zijn zorgen? Zijn ups, zijn downs, zijn wel en zijn wee? Kortom, wie bent u? Nou, ik dacht dat u mij al kende. Mijn naam is André Van Duyn en ik kom op de televisie en op de grammofoon en op de radio. En dat gaat dag en nacht door. Oh, dat weet ik wel. Maar ik bedoel, wat zit er achter u? Oh, u bedoelt misschien in de auto? Nou... Mijn hond zit wel eens achterin. Die zet ik altijd achterin. Die heeft zelf geen rijbewijs, dus die gooi ik altijd achterin. Oh, ik heb een hele leuke hond, moet u weten. Ja, heb u zo'n leuke hond? Hoe weet u dat? Dat zeg u net. Dat zeg ik net. Een hele leuke hond heb ik. Flip heet die Flip. Oh, leuk zeg. Flip met de flappen. Ik heb een hele leuke hond nou. Flip met de flappen heet die. Kom uit, Flip die grote flappen. Begrijp u wel? Oh, wat leuk zeg. Flip met de flappen. Dit is een stereotype. Twee flappers heeft hij. Als die Flipper had gehad, had ik hem Flap genoemd. Maar hij heeft toevallig Flapper, dus heb ik hem Flip genoemd. Juist, ja. Dus een Italiaans. Oh, ook nog. Italiaans, zo, Italiaans, ja. Eigenlijk moet je dus zeggen... Flapper. Ah. Flippen met de Flapper. Oh. Dat zeggen we nooit natuurlijk. Het is een beetje lang, hè? Lang. Ja, u zegt natuurlijk gewoon Flip. Ja, of Kees, of Herman, of Nelis, of Bertus. Dat maakt niet uit, hè? Waarom? Hij luistert toch niet, je kan roepen. Juist, ja. Nou, dan zullen we Flip maar even in het midden laten. Meneer Van Duyn, waar denkt u graag aan? Waar ik graag aan denk? Ja. Nou, je hebt wel eens van die kleine dingetjes... Oh, ja. Ja. Ja, gaat u maar door. Zo, u bent nog laat open. Meneer Van Duyn, ik geloof dat ik het even anders moet stellen. Oh, kan je ze stellen? Ja, wilt u er wel even bij blijven? Tuurlijk. Waar gaat uw belangstelling naar uit? Oh, de alle twee wel. Maar... En hoe bent u eigenlijk begonnen? Nou, heel anders als u in ieder geval. Ik ben begonnen onder een oude gestikte deken. Dat komt zo, ik was nog vrij jong en ik kreeg van mijn moeder een hele oude deken. Het was een hele oude deken, die had onderop gelegen, dus die was gestikt. Dus nou, die moet jij wel hebben. En dan maakten wij in de tuin, wij woonden namelijk 16 hoog, dan maakten wij in de tuin een tent van. U maakte daar een tentje van. Ja, nou zo hysterisch deden we niet. Het was gewoon een
zal maar zeggen, oude deken, die gooiden we over de drooglijn heen. Weet je wel, uit een soort tent. En dan kon je er zo weer in, hè? En aan de andere kant weer uit, want het was open. Ja, oh, ik ken dat wel, hoor. Ken u? Ja, ja, ik heb er zelf ook een gehad. Oh ja, heb u er ook een ja, gehad? Ja, hartstikke leuk. Heb u niet meer? Nee, is versleten. Nee, nee, en we hadden ook specialiteitje erin. In de tent? Ja. Oh ja? Ja. Ja, we hadden een stelletje erin. Stelletje in de tent? Ja. Dat hadden wij ook. Ah. Stelletje in de tent. Echt? Ja, lachen geblazen, zo. Oh, en daar kookten we zo lekker op, hè? Ja, die heb je ook natuurlijk, hè? Die heb je ook. Nou, maar in ieder geval lag dus daar uw carrière. Op de duur wel, ja, op den duur wel. Den duur wel. Ja. En meneer Van Duin, mag ik ook vragen hoe oud u bent? Ja hoor, kunt u rustig doen. Oh, dat was de vraag al. Ja. Oh, nou, dan zult u, ik ben er, 32. Ah, nou toch weg. Nou, zeg maar. Eerlijk? 32, ja. Nou, zeg. Maar ik doe er ook van alles aan, hoor. Oh, u doet er van alles ik aan. Ik doe daar van alles aan. Zeg, kunt u me eens vertellen wat u er al zo... Nou, ik begin al 's morgens met huid in masseren. Je huid in masseren is heel erg goed. Huid namelijk. Je huid in masseren, ja. Goed, waarmee? Gewoon met reuzel. En dan nou sauna, stoombaden, fietsen, hollen. Ja, je bent de hele dag ben je bezig om s'avonds in topconditie. Maar het resultaat is daarna, hè. 32. Niet te geloven, hè. Nou, dat had ik echt niet gezegd, hoor, meneer Van Duin. Nee, ik had u namelijk veel ouder geschat. Ouder? Ja, ouder. Kijk, bij mij ligt dat anders, hè? Ligt die anders? Ja, men schat mij meestal veel jonger, ja. Oh ja? Ja. Hoe oud zijn jullie dan? Ik bedoel, hoe oud bent u gewoon alles bij elkaar, dus gewoon de... Nou, probeer eens. Nou, ik weet niet, aan uw haar zou ik zeggen, 18 misschien, is het Griek. Oh, leuk, hè, leuk. Ja. Nou, aan uw tanden zou ik ook zeggen, 18, dacht ik, hoor. Oh, niet te geloven, hè. Ja. Nou, uw hele figuur verraadt het eigenlijk al, 18, dat kan niet missen. Oh, meneer Van Duin, u bent geweldig. Dus 3 x 18 is 54, dat moet wel. Juist, ja. Goed, nou, dan zal ik even rap de laatste vraag stellen. Ik ben het goed zat. Heeft u nog favorieten? Nou, ik heb er wel 2 die eruit springen. Vandaag zo. Of morgen. En mag ik ook weten welke 2? Stan Laurel en Oliver Hardy. Die vind ik ook heel erg leuk. Die dikke en die dunne. Oh, dat was me nog niet opgevallen.